Hele goedemorgen, het is zondag 9:45 en welkom bij een nieuwe vlog. Ja, gisteren die andere afgesloten en vandaag begin ik weer opnieuw tot woensdag. Dus, redelijk geslapen. Even een medicijntje nemen, een paar dingetjes doen. Daarna komt mijn vriendin. En daarna is het zenmodus om. En ik moet echt mijn haar verven, want Ras zei gisteren al, mam, het wordt nu echt grijs. Ik denk, nou, het zal me wel meevallen. Totdat ik gisteren zelf keek, wauw! Dus ja, het moet echt even gedaan worden. Dus, een lekker rustig dagje weer. Half 1. Ik zit net even. Ik ben uit van het werk. Ik heb boodschapjes gedaan. Ik ga even lunch maken. En daarna moet ik weer door top. Dus het is een beetje chaotisch. Hè? Beppie? Onze 13-jarige. Hè? Verstopt achter de plantjes. Dus. Ja. Toch toch een luie wijvendag van te maken, maar dat verplaatsen we maar weer naar morgen. Gaan we doen. Ga pakken de bal. Nee, Kelly. Kelly. Luister. Ja, als je zus ook zo wordt. Grote vriendin van me. Zit ze je tieten te trekken? Nee, oh. Hi, schat. Ga zitten. Ga zitten. Ik ben na een lange dag aangekomen op kantoor eindelijk. En ik wil proberen door mijn mails heen te werken. En we gaan de vlog afsluiten. Ja. Jo. Ja. Het regent weer. Zoals gewoonlijk. Nederland weet het niet. Zeker weer. Ja, maar goed. Gewoon kloot weer. Herfst. Ik ga mijn haar verven. Dat is echt nodig. Wauw. Wat? Dat ik mijn haar moet verven. Heb je dat ding eruit gehaald dan? Nee, ik heb doorgekamd. Maar... Oh, nou, je ziet het wel een beetje. Oh, ik voel het. Wow. Het wordt helemaal plakkerig dan. Ik heb dat color correction spray erin gespreid vanmorgen. Ja, zo erg was het, ja. Dus, maar goed, ik heb even gauw een pot verf gehaald. En dat ga ik er even op smeren. En ondertussen ga ik mijn make-up eraf halen. Klaarmaken voor bed. Schoon opgemaakt bed door mijn husband. Lukt het? Ga niet door mijn spiegel heen, hè, tut? Nee. Daarna ga ik even brood maken voor hun. En ben klaar, geloof ik. Ja. Morgen is maandag. Dus dan kan ik lekker chill doen. Ik heb geen afspraken, maar wel het een en ander qua werk. Dus. Maar het kan ik lekker zitten doen, dus ik kan lekker chillen. Dus. Tot morgen. Doei. Een hele goede morgen. Het is maandagochtend, super vroeg. Maar ik kon niet meer blijven liggen. Dus ik ben er maar uitgegaan. Even aangekleed. Even lekker simpel. En ik ga mijn dingen doen. En dan ga ik keihard aan het werk. Dus. Eerst mijn medicijnen nu, want ik sta een beetje zo. Wat was dat, zou je denken? Geraspte kaas met kruiden. Dan gaan we er kaaskrekkers van maken. Nio vindt altijd die stukjes harde kaas, zeg maar, die om elkaar kaaskruisantjes zitten, lekker.
Ik zei, die kun je ook zelf maken. Dus dat gaan we nu proberen. Dan gaat ze dadelijk even proeven. Ik ben er zelf ook gek op. Dus, ik ben benieuwd. Het is weer schoon. Ik heb het een beetje druk gehad vandaag. Dus ik heb niet veel gevlogd. Schande. Schande. Maar dat komt ook door haar. Ja hoor. Dus, maar goed, alles is opgeruimd, alles is weer schoon. Even zitten en zij moet uit naar de fysio. Ik heb net even de kapper geappt. Ik ga spuiten van de vorige week. Van de week. Want ik moet echt, echt geknipt worden. Want het ziet er, het is lang. Het is echt super lang. Dus. Kijk eens, daar hangt hier een lucht, jongens. Maar het heeft in ieder geval niet de hele dag geregend, zoals ze wel voorspeld hadden. Dus. Ja. Ik voel me vandaag redelijk goed, moet ik zeggen. Het zal morgen compleet anders zijn, maar vandaag heb ik gewoon echt top. Ik heb zoveel vooruit kunnen schrijven, ik heb recepten geschreven en er komt zoveel make-up op de site aankomende posten. Wel leuk, toch? Of niet leuk? Als jullie suggesties hebben, mag je het ook even in de groep gooien. Dus, oké, ik ga even verder. Die nagels. Oh. Komt ook een blogpost over of is er online? Nee, komt er nog over. Dus niet veel laten zien. Toch? Yes. Huiswerk maken? Nee, ik ben... Mijn schrift, ik vind dit oké, ik vond het wel netjes, maar ook weer niet in netjes. Dan ben ik alles wel opnieuw aan het schrijven. Oké. Nou, lekker bezig. En check die lucht. Wauw. Echt? Moet de tuin opruimen. Ja. Gaan we het maar even doen, denk ik. Even de stoelen opruimen, pas opruimen. We gaan altijd niet meer buiten zitten. Balen. De kaaskrekkers vielen zo in de smaak dat ik weer een plaat moet maken. We hebben nog over. Echt super lekker, joh. En zet ze er omheen. En klaar. Even afkoelen. En dan kan het weer brokkelen. Ik ben druk aan het praten met de vriendinnetjes. En ik ben nog aan het werk. Ik was dus gewoon vergeten de vlog af te sluiten. Ik stond mijn bek al schoon te maken. Slechte zaak. En zie je dat ook eens. Ja. Kijk, ziet dat eruit dan? Maar goed. Lekker flammeceus. Tot morgen. Een hele goede morgen. Het is dinsdag. Anders 9. En ik ben moe. En chagrijnig. Dus ik ga het heel snel mijn dingen doen. En of ik ga terug naar bed. Of ik ga het even op mijn zonnebank. Maar ik doe echt geen ene klote vandaag. Mag ik een keer? Klasse Lidl. Oh my god. Maar wel lekker. Nou, we zitten weer even. En de zon schijnt. Het is echt super lekker weer. Ik zit wel met mijn trui aan. Ik heb het wel koud. Maar het zal alleen maar hoofd alles zo voorspeld. Dus. Ik heb niet veel gedaan vandaag. Ik ben onder de zonnebank geweest. Dat zult zien ook. Maar verder niet veel. Maar ik wil nog wel heel veel doen. Maar het is wel even lekker rustig zo. Dan ga ik lekker de keuken in. Ga een roti maken. Lekker lekker. Dus. Even chillen nu. Moet ook gebeuren. We gaan een rotti maken. Trek in. Mijn rotti staat te pruttelen. En ik heb gewoon een schone keuken al. Altijd gelijk na het koken. Mijn keuken schoonmaken. En ik ga de vlog weer afsluiten. Het is dinsdagavond. Dan ga ik deze afsluiten. En dan ga ik morgen woensdag weer een nieuwe beginnen. Tot zaterdagavond. En dan zondag weer opnieuw beginnen. Volg ik nog. Dus, ja.
terrasje zit gezellig met een vriendinnetje beneden aan tafel. En nu is naar de vriendje toe. Ik ga even lekker douchen. En nog even wat wegwerken. En dan ga ik lekker naar bed. En dan hoop ik weer zo te slapen als vannacht. Daar ben jullie mee. Heel bedankt voor het kijken. Duimpje omhoog als je het leuk vindt. En ik zie jullie morgen weer. Doei!